Yo dames en heren, welkom bij een nieuwe aflevering van Dungeons 3. De vorige aflevering hebben we kunnen zien dat wij hier waren geëindigd en dat was in de livestream. We hadden het er nogal moeilijk mee met dat er overdag, zoals het nu ook is, nog 5 minuten 40, dat de enemies dan een stuk sterker zijn. Dus het is zeer lastig om er daarmee om te gaan. Dat hebben we in ieder geval gemerkt in deze aflevering, of in de vorige aflevering van de livestream. We gaan nu proberen het level af te krijgen en hopelijk redden we dat in één aflevering en anders is het voor een andere keer weer. In ieder geval welkom bij de nieuwe aflevering van Dungeons 3 op deze woensdagmiddag 1 uur. Of wanneer jij dan ook wil kijken, dat moet je natuurlijk helemaal zelf weten. Mijn naam is Justin Dioncre, ook wel bekend als Dark Angel 446. En ik zou zeggen, geniet er lekker van en we gaan proberen deze map ook weer helemaal klaar te spelen en dan ook hopelijk weer af te sluiten met zo weinig mogelijk doden. In de vorige aflevering in de livestream ging het niet zo geweldig. We hebben heel wat doden gehad vanwege flink wat hardere stukjes base van de enemy. Waaronder flinke defense torens die behoorlijke damage konden doen. Helaas hebben we daar best wel aan geleden eigenlijk. Spijtig genoeg. Maar we gaan kijken hoe we dit doen. We gaan in ieder geval hier dit gebouwtje pakken. Hier, dat hoort erbij. En dan verandert dit waarschijnlijk helemaal naar ons domein. Zie je? Alles spreidt uit als zwart. Dood en verderf. Lekker. Dooie. Goed, we gaan verder. Het is overdag. Onze monsters kunnen wel wat hebben, dus we gaan het gewoon doen. We gaan er gewoon lekker voor. Het maakt ons allemaal niet meer uit. We knallen de zooi overhoop. En we zien wel hoe het gaat. Gaat toch heerlijk. We gaan gewoon door, hoppakee. Lekker voor de enemy gaan, ja. Wat klappen op hier, jongens. Bye bye, baby. Oh, die bomen doen het lekker, joh. Channels must die. Ja, Thanos die sterft wel. Komt goed. Dat boekie. Improves creatures chance of a critical damage. Oké, lekker. Wat wil je hebben? I will destroy this land. Ja, prima. Wil je dat boekje hebben? Ja, dat is goed zo. Nog 2 camps. Die wil ik hier nog pakken. 2 van onze banshees zijn bijna dood. Als we nu maar mooi aan de achterkant blijven, vind ik het prima. Dan komt het wel goed. 1 minuut 30. Nou jongens, kom maar. Pak jullie. Hop. It's unstoppable. Klaar. Naar de basement. Dan gaan we hier en alles
alles jongens. It Komt would allemaal soon goed. be night. En voor die tijd hebben wij zorgen dat we een beetje geheeld zijn. Wat, 1 dooie maar. Lekker. Dus ja, de healing gaat goed. 56. Oh. Hier. 77%, 56%. Dat moet je allemaal. Lekker de gang laten gaan, ons een beetje laten healen nu. It was night. Mooi. Lekker jongens. Alles loopt een beetje. 4 evilness dingetjes. Ik zie daar bovenin rechts nog een healingje hebben we liggen. Kijken, die zijn allemaal aan het healen. Er zijn wat boekjes liggen, maar dat maakt niet uit. De schatkamer is bijna vol. Hebben wij nog wat nodig? Nee. Hebben we hier nog wat van nodig? Ook niet. Eigenlijk hebben we het wel allemaal gehad, jongens. We hebben eigenlijk al zo'n beetje alles. Al het goud is niet meer nodig. Behalve de infinity dingen. Maar die lopen al. Die kennen ook uit. Die hebben we niet meer nodig. Alleen die. Laat die gewoon lekker lopen. Zullen we hem nog groter maken? Maken we hem nog groter. Ik vind het goed. Maak hem maar lekker groter. Ik moet goud opslaan. Ik weet maar nooit over betaaldagen hier krijgen ook. Nou, voor 15 bij 11. Nee, wat dan. Mega kamer. Alles voor collecties staan. Ik leg al wat gouden vet. Hoppakee. Wat me nu wel eigenlijk opvalt is die banshees inderdaad. Die gaan best snel dood. Dus ik denk dat wij die inderdaad dus even flink moeten gaan upgraden. Dat ze meer damage en alles gaan It's doen. payday. Oh, dat boekje kan niet aan aangegeven worden. Maar aan hem? Ook niet. Wel weer aan jou. Ook niet, hè? Ja, had je een boekje? Jongen. Oh, laat maar gaan. Maar de kwamers, alles zit er ook goed.
Kom maar lekker de goede kant op. Ja, dus eigenlijk een beetje wachten tot we onze evenness omhoog gooien. Zodat we lekker ja, een beetje bezig kunnen blijven. Voor te zorgen dat we de units kunnen upgraden. De demonen en alles wat sterker kunnen maken. Daar gaat het eigenlijk een beetje op neerkomen nu. Nou, we kunnen ook eigenlijk wel naar boven toe. Hè. Dus we gewoon even naar boven gaan en dan een kijkje nemen. Misschien kunnen we het toch al afmaken. Maar ja, de kans dat we weer units verliezen. Gaan we het gewoon doen? Ja. We gaan het goed doen en we kijken waar we uitkomen. Hoe ver we komen I beter am gezegd. the evil. Kijk, daar hebben we alles gehad, dus we moeten naar deze kant. Dan gaan we hier naartoe. En dan hebben we hier nog 2 kampjes. Hier nog eentje en daar nog eentje. Nou hebben we het gehad. Even kijken, maar we gaan naar deze. Slapen. We gaan ze wakker maken. Ze gaan de nacht van hun leven hebben, jongens. Here we go. En overvallen ze gewoon in de slaap. Oh, je staan ook alweer torens. Leuk, joh. Tegen die handen. Eerst jullie jongens, kom op. Help elkaar, healen die handen. Oké, de healing is dus al klaar. Dat ging best wel rap. Dan zullen we maar eens ja, kijken of we dat ja, overleven doen we dit wel. Komt wel goed, komt wel goed. Of dan moeten er opeens weet ik veel hoeveel torens nog staan, maar dat zal wel niet. Maar we zien het wel. Let's go. Mensen zijn al bijna dood. Ja, dat is een Benji dood, dacht ik al.
laten we dan nog goed is. Heyday. Ja, laat het over. Houd je nog. Ready. Lakesville was no more. Once again, Talia and the indifferent evil's armies left a trail of destruction behind them. Kind of surprising that Tanos hadn't tracked them down yet. They should name him worst tracker of all time. Yeah, that's true enough. He never was one to pay attention to detail. Details like a burning city? Yeah, he's more of a big picture guy. Pretty soon he's going to be a picture of my dagger in his eye guy. Oh, you are so brutal. On a different note, is this day-night cycle thing permanent now? No, because that was just because those sun temples made the days just fly by. Oh, I thought that was the fresh sea air. That too, yes. Lakesville was no more. Now it was time to set sail for Termite Island, there to face the mighty Jaina Overproud. Nou, dat was hem in ieder geval voor deze aflevering. Of deze missie. En we gaan gelijk door naar de volgende. Lakesville fell like a sandcastle under the feet of a 4-year-old, and afterwards was plundered, in accordance with age-old custom. Yet as satisfying as it was just a little fish in a great big ocean of good. For the hydrophobic evil had, from the start, planned to capture the city's amazing fleet, which, as opposed to the horde ships, did not sink like rocks. And so it was that Talia's creatures were driven aboard and the sails were hoisted. As the smoking ruins of the city slowly disappeared below the horizon behind them, the ship set sail for Termite Island. Even if no one actually saw the impressive sight, as everyone, hey, I said everyone, was focused on the new target. The aforementioned island was the seat of the magician Jaina Overproud. Jaina was pretty and kind-hearted, and therefore, naturally, absolutely despicable. And if that weren't already enough reason to deal with her, she was also one of Tanos's buddies. Jaina ruled from Doloran. Ah, Doloran, home of arcane magic and high finance alike. Disgusting. Upon landing, the leisurely evil's army slowly made their way to the financial capital. Yet it would be a good idea to acquire additional, even more powerful allies before facing Jaina. Oké. Klinkt als een evil sister-achtig idee. Talia and the remains of the cold-blooded evil's army had reached Termite Island. Here the egotistical magician Jaina Overproud ruled over her magical financial stronghold of Doloran. I'll take care of this witch in short order. We'll just build up an army and beat on everything we see, just the way we did before. It's always worked until now, whereby the question arises, what the hell kind of a strange room is that? What's it good for? In fact, that was an excellent question. Naturally, it was a... wait a moment. Yes, actually, it was a hellhole. A hellhole is a portal directly to hell. What do we need that for, you ask yourselves? Another excellent question. Ah, here. Because we want to summon a pit fiend, of course. The demonic and savvy evil plan to lead a pit fiend to Doloran in order to have an ace up its sleeve in the fight against Jaina Overproud. An ingenious plan, I must say. Okay, pit fiend sounds good. I can see him now. This guy with muscles of steel and... whatever. How do we do this? Well, first we need a few ingredients, which we then, for the sake of simplicity, just throw into the hellhole. We need corpse dust. However, it has to be from Termite Island, so we can't just scrape it off our zombies, but have to organize some from local graveyards. And toenails? That's simple. Oh,
from a centaur. Fortunately, these primitive beings should have a few camps around here. What a coincidence. Besides that, we also need some worm slime. Saying it makes me shudder. And spider legs. We'll probably find those kinds of creatures here in the underground. Probably a lot sooner than the 10th evil would like. Oké, heel wat dingen te doen dus. And it also requires a couple of well-aged, but unfortunately live heroes too. They're not likely to let themselves be thrown in there just like that, so we need a plan. We can think about that later. The other things will be easier to get. Through fair trade? Through killing. Nou, hier hebben we dus heel wat te doen. Dat is nog leuk. We weten in ieder geval de volgende missie dat we dus echt moeten gaan zorgen dat er toch wat sneller wat dingetjes gedaan worden zoals de evilness. Dat goud mag echt wel een stuk sneller nu. Maar dat weten we op te lossen door alles zo snel mogelijk te minen. Te regelen dat we het krijgen. En te bouwen. Het is ook een kwestie van dingen dus goed genoeg te maken. Dat gaan we dus gewoon nu gelijk doen. Even kijken, wat slaapplek hebben we. Die zit hier. Yes. Dat is de hideout. Maken we lekker een heel stuk groter. Dit is even een kleiner dingetje. Even kijken zo. Die maken we al dicht. Die maken we open. Maak hier waarschijnlijk de werkplaats van en dan ja, voor de traps te maken. Wormslide, sacrifice 7, hellhole. Die heeft ook nog eigenlijk mega hard geluid. Dus ja. Dit gaat wel goed komen. Maar dat is natuurlijk het voordeel van die upgrades natuurlijk die je hebt hier. Wat zal het dan ook nog zijn? Je hebt natuurlijk het voordeel dat je, ja, je hebt natuurlijk met nee, ik hoef hier geen slaapkamer, shit. Ja. Nee. Ja, je ziet natuurlijk hier dat je dus nog een aardige plek hebt hier natuurlijk wat je een dungeon hebt. Maar wat ik ook heb gemerkt dus nu je dus een bibliotheek hebt voor te upgraden, is dat je daar als het ware ook behoorlijk wel wat dingetjes uit kunt krijgen. Als het gaat om betrekking van ja, dingetjes sneller maken wat je wilt. Zoals bijvoorbeeld wat we net zagen met de cocoenen. Dat waren op een gegeven moment echt gewoon het hele vak vol. Dat waren er echt niet weinig. It's payday. Kijk, dat is de graveyard. Die maken we weer wat groter. Dit is nog niks dit. Deze kant kan weer dicht. Meer werkertjes. Werkertjes vind ik gewoon belangrijk. Dat is goed te merken. Dat is altijd wel nodig. Goed, dan komen we een kamer bij maken. Workshop, die komt hier. Meer goud nodig. Workshop. Die mijn ding.
shit geluid. Dat zit hier, dat zit daar rechtsboven. Dus dat zit er nog niet in de buurt. Kom even door. Die kan opengebroken worden. Die doen we dicht. Hier zit nog goud, dat gaan we halen. Malicious creatures are marching across Termite Island. Men, and of course women. Stop them! For the Alliance. Well, not the Alliance, but the alliance of all good folk, and so, you know what I mean. Zo. Anyway, stop them! For the goddess! Whoops! Apparently the heroes weren't as stupid as they looked and had noticed the pitter-patter and banging in the underground. As if that weren't enough, Jaina Overproud herself was there. Excellent. That saves me a lot of time and work if I can defeat her right here. Easy there. We really don't have the kind of budget that lets us burn a story character in a single map. Besides, it was necessary to stop the marching heroes, and then, immediately following a stay in the dungeon's own hotel, Le Prison, sacrifice Le them to the Prison. hellhole. Dat ze zelf ook in het hellhole komen dan. Build a prison. Oeh. Yes. You can never have enough of this little snouts. Each level of this region increases the number of your little snouts. But what? Oh, dat is daar afkomen. You can lock defeated heroes up in the prison. They have they slowly Enemies have stop entered the after dungeon. which they become skeletons. Oh, lekker. Dan zijn ze toch skeletons. Ja. Daar had ik al echt op gehoopt. Hey! Oh, ja. Is indescribable. Goed zo. Oké, ja, die wil ik wel echt hebben, die wil meteen. Zo. Much like the Hero Academy on Newbie Island, Termite Island was a place frequented by aspiring adventurers. When rumors of a newly opened dungeon made the rounds, many heroes came from all over the island. These would be unpleasantly surprised to encounter not a nicely balanced beginner's dungeon, but the cruel evils complex and trap-riddled caves instead. Ze moeten er echt weer een beetje een dingetje van maken, dus qua traps als ze binnenkomen. Heel wat traps, als ik het zo goed begrijp, zou het beste zijn. Even kijken dan, hè. We maken er wel wat van. Dus dat gaan we dicht, zo klaar hier. Enemies have entered the dungeon. Oké. Where are you taking? Och, geldt toch niet zo, man. Hey! Dat denk gewoon. Het is zo stil. Ja, goed. Dat is klaar. Max aantal snopjes. Dat loopt, dat loopt. Goed. Die kunnen we niet meer krijgen. We moeten eerst Evenis zien te krijgen. Evenis lijkt erop dat het lastig gaat worden dit keer. Ik hoop ik het natuurlijk van niet. Maar goed, we gaan zien. We gaan het zien.
Hier wil ik door, want ik wil weten wat daar zit. Die uitroeptekens die staan voor, als het goed is, al die dingen die we nodig hebben voor de Prince of Hell. Dus die willen we wel hebben. Payday. Dat duurt ervoor zorgen dat het wat leuks wordt, hè? While the battening down the Hatch's Evil's dungeon was pleasing and attractive, outside, a whole world of evil surprises and insidious events triggered by entering unmarked areas awaited. What was the fearful evil waiting for? We wachten die dagen voor, we zijn gewoon bezig. Enemies have entered the dungeon. Destroy the good! Bleh. Mooi. Hey man. Wat kunnen wij nog onderzoeken? Niks meer tot nu toe. Evil is nodig. Nou goed. Eerst wil ik weten wat hier zit, dus kom op. Nog niks. A giant worm has been Okay. sighted in the dungeon. Disgusting. Echt, gewoon echt disgusting. Oh. Oké. Dat is best heftig. Nee, die moet ik wel even kijken, want hier zijn de gewone slaapplekken. Bouwen hier die slaapplekken dan voor hun. Enemies have entered the dungeon. Ah jongens. Ja, wel wat te slapen. Wat doen jullie hier aan, hè? Slapen. Nou, wauw. Dat zijn de items. 6 stuks. We moeten er 7 hebben. Even plot eigenlijk. The disgusting evil picked up some
worm slime with the hand of terror and threw it into the hellhole. What a waste. What the hell do they make from that stuff? Baby powder? What a diabolical idea. Dan gaan we kijken wat daaruit komt. It was done. All of the requisite worm slime had been collected. Oh my, I saw this documentary about liposuction one time, and this stuff was... Get it. Another challenge mastered by the repulsive evil. Zeg dat wel. Volgend roep. Hopefully no one has arachnophobia. A spider nest has been discovered. Hey. Ouch! Some kind of staging post would be required before any heroes could be sunk. The arachnomaniac had torn off the first spider Kijk eens leg, aan. just what it needed for the hellhole. It Spider carelessly legs. threw the rest of the spider and the remaining 7 legs aside. The non-arachnophobic evil threw the first spider legs into the hellhole. Why did that please the demons? No idea. Maybe they Maar ran gaan out ze of weer de food dingen to in brush. Kom, ga dood. Kom op, harder. Verder doen we niet. Ik denk dat we dan een probleem hebben namelijk. Kijk, ik ga wel lekker door. Het is allemaal goud wat we weer hebben. Dingen moeten helemaal nog onderzocht worden. Dus natuurlijk ook nog even. Dan moeten we toch echt gaan zorgen voor evilness. Evilness. Wat nou weer? Sleutel. Nou, weer de kamer gevonden. Kijk eens aan. Met wat? Met niks. Er zit helemaal niks. Oh joh. Wat doet hier weer? Zie je? Is dit een Ferrari? Wat is het hier? Hoe dan? Keer dan. Dat was best raar. Ze wormen hier midden in de dungeon. Ach wat, ze Enemies zijn er have al, entered ja. the dungeon. Ja jongens, ik ben nog lang niet eens zo wel. Alles slaapt nog. Ik heb tijd voor. Nog best gedaan. It's unstoppable! Het is echt best wel vervelend dit. Oh jongens. Hier alsjeblieft snel, dan kunnen we naar boven doen. De schatkamer zit vol, handig.
Uitrijden. Perhaps I had exaggerated a bit earlier and frightened the intimidated evil. In fact, the world out there was full of interesting places just waiting to be explored. It was time to send its creatures out. Ja, hoe wil ik dat doen dan? Ik heb er bijna niks wat ik kan gebruiken. Bijna alles is dood. Dus hoe wil ik dat doen dan? Hier, die zijn bijna allemaal dood. Zombies. Staan die trouwens ertussen of wel? Enemies have entered the dungeon. Daar gaan we weer. Thanos must die! Hoe dan? Kijk, ze zijn niet helemaal dood, dus ze hebben het leven nog steeds. Ja, overleven dat dan gewoon? Ja, gaan we proberen dan. Dan zien we wel hoe ver we komen. Maar we moeten er een evil in ding gaan hebben in ieder geval. Anders gaan we niet ver komen. Nou. En gauw. Hasta la vista, baby! Kom op. Heyday. Payday. Soms wel winnen. Kijk, nou komen we verder. Eindelijk. Ja, lekker. Nou gaat het weer. Even dat setje wat je nodig hebt om dan naar eigen kaars te komen. Goed, dat doorbreken. Ach, komen ze weer. Zet maar snel terug van de banden. There are enemies in your dungeon. Ja. Talia. Nee, gaat niet. Ik eentje erbij. Ga met de banaan. De begraafplaats niet ondertussen al te vol. Niet erg dus. Eigenlijk voor. Het valt nog mee, blijkbaar.
En ik kruip ook echt onder de grond. Best wel gaaf. Treasury. Wat voor boekje hebben wij hier? Reduce increases rates demands. Nee, jij mag gewoon zo minder. Irritant geluid. Dus dat komt allemaal wel. Oké. Eentje bij, niet daar, hier. No prison had yet been erected in the nameless evil's gloomy realm. It sullenly beat one of its little snots into finally getting started. Kijk, dit is guard. Oeps. Die wil ik nog niet. Kijk, die moet ik wel, man. Deze wil ik hebben, Tickles Cave. Shield. Yes. Another shield. Let's go. What can I do for you? Whoops! The first centaur had lost one of its toenails. How sad. But it was exactly what the absolutely no regrets whatsoever evils needed for the hellhole. Payday! Rumor has it that the demons of the hellhole might welcome the sacrifice of a few little snots. Or maybe it's just because it's fun, too. The experimental evil immediately tried it out. Zo lekker dan nu wel. Nu al. Nu al. Ja, nu al. And still the horde, I mean the evil, spread their infestation across Termite Island. Onwards, peoples of the Alliance, drive this riffraff off. Otherwise, the tourists will stay away and we'll have to close up shop. I'll be at your side. Well, later. I have something important to do in Dolaran. All the best, and for the Alliance and so forth. Damn, that cowardly magician is escaping. Just like I hadn't said anything. As Jaina got out of Dodge, her subordinate heroes from the nearby village did what heroes did best. Desperately head for their opponents, using brute force and violence with absolutely no finesse whatsoever. The dungeon protecting evil made ready. Yeah, I'll go.
merciless evil's armies destroyed the hobbit camp with joyful efficiency. These hobbits wouldn't be running off throwing any rings into any lava in any mountains anymore. Ah, het gaat weer goed. Zombies. Oh, daar gaan we niet meer mee. Oké. Time to take out the trash. Destroy them all. Ah, they! Klagen. Enemies have entered the dungeon. Ja, dit gaat nu wel lekker weer. Goed. Beter. Efficiëntie, krijgslicht. Oh, lekker. Even spiekje. Hoppakee. Ze kunnen ook beginnen met traps te maken. Dan kunnen ze naar binnen lopen wat ze willen. Allemaal mooi. The first centaur toenails disappeared into the hellhole. A short neigh could be heard. I don't really want to know what the demons do. Wat dat hier nou even betekent? Die mag nou ook wel eens komen, want ik wil weten wanneer dat komt. Daar komen ze weer. Spiders have spread throughout the underground. There are enemies in your dungeon. Ouch! Dat ze wat meer damage doen. Done. All of the spider legs have been tossed into the hellhole. The spider-hating evil had mastered the assignment without even breaking a sweat. Ja. Goed, hier komt een mega schatkamer.
mega slaapkamer. Komt wel goed. Even kijken. Hout hebben we nog zat, jongens. The clearly unable to understand the victory conditions evil still hadn't built a prison. Without one, it would be impossible to catch living heroes for sacrifice to the hellhole. Ja, de prison die komt wel. Even kijken. Nu maken we wel hier. Dan is de hele post ook wel stil. Goed. Doen we dat wel, alsjeblieft. There are enemies in your dungeon. Super blij mee, ja. Is die zo duur? Ja, klopt, die zombies bijna niet healen, man. Zo traag. The first prison had been built. Now, heroes could be imprisoned when they were defeated. This was not only important for sacrificing the heroes the hellhole so desperately wanted, but also because each hero generated some evilness at the end of their stay. Oh? Exactly. Dat wist Let ik them niet. stew and rot in prison, the miserable do-gooders. Something our quick-tempered protagonist obviously desired. The very best thing, though, was the fact that any heroes that died in prison became skeletons. The necrotic evil immediately wanted to try this out. Nou, dit gaat er wel lekker door. Dit gaat wel lekker. Wel, het goud schiet weer niet op, maar dat komt ook wel weer. Maar niet vandaag. En ook niet morgen. The listening closely evil was informed that the demons of the hellhole might be interested in trading a handful of priestesses of the light for one of their female demons. This sounded like a very interesting trade indeed. The first hero awoke in the prison, where his death would generate some wonderful evilness for the disgusting evil. Outstanding. Oh yes, and some heroes also needed to be sacrificed in the hellhole. A tough decision. Maybe we should see what happens when we throw a few of these elves with the swords into the hellhole. Why? Is that some sort of secret recipe? Recipe? No idea. But it sounds like fun. Damn fair-skinned elves. Oh, but in the end, they are related to us.
Those tree-cuddling hippies have nothing in common with us dark elves. In ieder geval mensen, dat was het weer voor vandaag. Ik zou zeggen, tot de volgende keer. Like deze video. Abonneer op mijn kanaal alsjeblieft. Want de volgers zijn hard nodig. Zodat we kunnen groeien als kanaal. Meer content kunnen maken. Dus ik zou zeggen, kijk even in de description. Dus in de beschrijving van deze video. Er staan ook al mijn andere social media. Volg me alsjeblieft. En ik zou zeggen, tot de volgende keer. Laters.